Ja, we zijn met House of Talents in gesprek met verschillende jongeren. Wat wij voornamelijk doen is wij geven coaching sessies, trainingen, workshops aan deze jongeren zodat ze zich verder kunnen ontwikkelen. We werken ook met de grootste urban community van de wereld. Ik zal een voorbeeld noemen. In augustus gaat er weer een jongen die talent heeft met beelden schieten, cameraman zeg maar, die gaat dan naar New York om zich daar verder te kunnen ontwikkelen. Dus wij helpen ook een beetje in de ontwikkeling, zowel nationaal als internationaal. Het hoogtepunt was toch nog wel vorig jaar toen we met een groep jongeren vanuit Leeuwarden naar IJsland zijn gegaan in samenwerking met de werelds grootste DJ's Steve Aoki en Don Diablo. Daar hebben we dus een videoclip geschoten, welke nu al miljoenen keren is bekeken. En mijn rol tijdens deze trip was het begeleiden van de jongeren naar IJsland.